een warm applaus voor Daima. Allereerst welkom. Ik zie er nog een paar zitten. Kom op, luid onder ze opstaan. Goed zo, dank jullie wel. Hey, welkom deze inspirerende avond. Ik vraag jullie om te staan. Waarom? Energie is waar het allemaal om gaat. Iedereen heeft energie nodig. Iedereen wil energie. En om voordat je wat gaat doen, hè, wil je je energiek voelen. En ook ik begin altijd in onze workouts, beginnen wij met een... Ik ga even terug, dan zien jullie hem ook even staan. Ja. Beginnen wij met een slogan. En dat doen we om iedereen even lekker energiek erin te krijgen. Dus ik ga zo meteen beginnen met We Want. En dan roepen jullie met z'n allen We Want. Nou, zodat we even lekker energie er weer in krijgen. Zijn we er klaar voor? Ja. Zijn we er klaar voor? Yes! En vol energie, hè? Want we willen even kijken dat jullie nog genoeg energie hebben voor de avond. Gaan we. We want! We want! We can! We can! We will! We will! Dank jullie wel. Dat klonk goed. Super. Die mogen weer lekker gaan zitten. Nou, mijn naam is dus Naima. Ik ben eigenaresse van Punch Women's Health Club. Jullie horen het goed. Onze focus, mijn focus, is gericht op de dames. Maar waarom eigenlijk? Ten eerste omdat ik zelf een dame ben. En ik op een jaar of 6 geleden op het moment stond dat ik ook naar mezelf... Ja, het zal natuurlijk wel... jullie hebben het eerder gehoord vanavond. Maar op het moment stond dat je naar jezelf kijkt en denkt... Ik ben gewoon niet tevreden met mezelf. Ik zit niet lekker in mijn vel, voelt je zwaar, sloom. En dat is het moment dat ik dacht van, nou, inderdaad, zo wil ik niet verder. Het draait altijd om dat knopje dat iemand net moet vinden om te denken, nee, ho, stop, zo en niet verder. En op dat moment dacht ik, oké, wat ga ik doen om gewoon weer in shape te komen? Wat ga ik doen? Toen heb ik even iets bedacht en dacht ik, oké, er is één ding, één sport waar ik ooit enthousiast over ben geweest. En dat is toen ik in mijn studententijd bokste. Het enige wat ik me herinnerde was dat als het 30 graden was en mijn vriendinnen zeiden, we gaan lekker terrasje pakken, dat ik dan nog gemotiveerd genoeg was om te zeggen, nee, ik moet trainen. En dat is het enige wat in mijn hoofd weer klonk. Toen dacht ik, nou, dat is wat ik in ieder geval moet gaan starten om in ieder geval iets te doen. Waarbij ik gewoon energiek aan de slag kan en gemotiveerd aan de slag kan. Dat ben ik gaan doen. En omdat ik het leuk vond om te doen, ben ik geheel verslaafd geraakt aan het sport. Ik heb weliswaar een zijstapje gemaakt naar het kickboksen. En toen ben ik in 3 maanden tijd, zonder op mijn voeding te letten, in 3 maanden tijd door alleen te sporten, ben ik toen 14 kilo kwijtgeraakt in 3 maanden tijd. En toen was ik geheel getransformeerd. Niet alleen van buiten, maar ook van binnen deed het wat met mij. En op dat moment heb ik besloten, meer vrouwen moeten dit weten. Meer vrouwen moeten weten hoe effectief die sport is, maar vooral omdat het ook geheel bijdraagt aan de mindset. Je kan je voorstellen dat een reguliere vrouw niet altijd een kickboxschool durft binnen te stappen. Omdat er allerlei mannen eronder zijn. Ze denken van, nou, sta ik straks tegen een gespierde kerel tegenover me, dat zie ik niet zitten. Maar de sport kickboksen doet mentaal echt iets met de vrouw. Namelijk dat ze zich sterker gaat voelen, zelfverzekerder gaat voelen. Maar het doet ook nog iets anders. Het geeft je een soort van zelfvertrouwen, alleen al wanneer je bezig bent met je bandage omdoen. Dat alleen al is een soort van meditatie bijna, waarbij er iets gebeurt met een vrouw. En dat is het moment waarop ik eigenlijk geheel mijn leven heb omgegooid en van een accountmanager in de sales gewoon ben gestopt met werken en gedacht van ik ga iets voor mezelf doen. Ik ga iets doen
waar ik echt gelukkig van word om anderen te helpen. Want er zijn zoveel dingen die ik wil delen met anderen en die ze zoveel gelukkiger kunnen maken. En omdat het de vrouw, als een vrouw lekker in haar vel zit, heeft dat effect op geheel haar hele omgeving. En mannen, waar of niet, de vrouw is meestal toch de motor van het gezin. Jongens, dus die waren allemaal stil, maar die wisten dat gewoon niet. Het is echt zo. Dus, als een vrouw lekker in haar vel zit, dan straalt ze meer. Dan haalt ze meer uit zichzelf. Op allerlei vlakken. Gezinsvlak, carrièrevlak, alle vlakken komen meer tot leven. En dat heb ik mijn missie van gemaakt. Om vrouwen te helpen om gewoon meer uit zichzelf te halen. En waar ligt nou de key element? Echt de sleutel. Want je kan gaan sporten. Je kan op je voeding gaan letten. Want je hebt meerdere sprekers ook gehoord. De ene doet het met juist alleen voeding. De ander doet het alleen met sporten. Maar er is één element wat heel veel sportscholen en heel veel andere instellingen die bezig zijn met een gezonde levensstijl. Vaak niet meenemen. En dat is het enige element wat ervoor zorgt of je wel of niet, of geen succes haalt in het behalen van je doel. Als je doel naar afvallen, afslanken, als ik het heb over vrouwen, nou, 9 van de 10 vrouwen, hoe slank ze ook al zijn, ze hebben het altijd wel, het kan nog net iets strakker, of het kan nog net even wat minder. Daar zijn we constant mee bezig. Maar die key, ik wil jullie even laten zien. En dat is die mindset. Dat is het enige verschil tussen iemand die allebei let op de voeding, allebei sport, maar het verschil in wie er het meeste succes behaalt, ligt hem in de mindset. En de definitie van de mindset: a set of beliefs or a way of thinking that determines one's behavior, outlook and mental attitude. Want wat gebeurt er allemaal in je hoofd als je voor die spiegel staat? Wat zeg je allemaal tegen jezelf? Wat hoor je eventueel andere mensen zeggen? Hoe voel je je? En de manier waarop jij tegen jezelf spreekt, wie spreekt er wel eens tegen zichzelf? Ik heb pas een cursus gehad en toen kwam ik erachter dat dus niet iedereen dat heeft. Sommigen hebben dat in plaatjes in plaats van dat je een stem hoort. Dat wist ik niet. Dus dat deel ik ook even met jullie. Maar het draait dus allemaal om wat je tegen jezelf zegt. Of in ieder geval de gedachten die je hebt. Want de gedachten die je hebt, die zullen je of motiveren, of die zullen je juist afkraken. Dus het gaat allemaal om de betekenis en overtuigingen die je hebt. Als je net voor een spiegel hebt gestaan en je zegt, je loopt net jezelf af te kraken. Oh, die broek zit helemaal niet goed en ik zie er niet uit. Of ik heb weer een vetrol wat ik hier zie. Oh, het werkt ook helemaal niet. Het heeft ook helemaal geen zin om naar die sportschool te gaan. Of om gezonder te eten. Het werkt toch niet. Nou, en je gaat geïrriteerd naar beneden. En daar staat je man, die heeft net lekker verse croissantjes uit de oven gehaald. En je denkt, nou, hiermee maakt ook allemaal niet meer uit. Maar wat gebeurt er nou? Als jij net voor die spiegel hebt gestaan en je denkt, hey, ik ben goed bezig. Ik ben lekker op mijn voeding aan het letten. Ik ben gezond aan het eten. Want ik doe het voor mij. Ik doe het voor die motor die onderhouden moet worden. Niet omdat het moet. Want niks werkt als het moet. En één ding wil ik je meegeven. Niks moet in het leven. Nou krijg ik ook wel eens iemand die zei, nee, maar je moet toch naar de wc? Ook dat moet niet. Ook dat doe je omdat je het wilt. Want wat gebeurt er als je het nu hier laat stromen? Dan denk je, oh, ik schaam me. Of, oh, het staat voor lul. En dat is de reden waarom jij naar het toilet wilt. Oké, er is altijd een andere reden waarom je het wilt en niet waarom je het moet. Dat is precies de reden hoe mensen denken over diëten. Het is geen dieet. Want het woord diet, welk woord zit erin? Die. Die. Lekker motiverend. Ik heb er helemaal zin in. Okay, dus de beelden, de betekenissen die jij geeft aan een healthy lifestyle,
En in mijn geval geef ik het door als een healthy lifestyle, maar dan zonder yo-yo effect. Een blijvende healthy lifestyle. Dat heeft te maken met welk verhaal, welke overtuiging jij hebt in je hoofd. Als je tegen jezelf zegt, ik moet weer diëten, want ik moet afvallen, want ik moet dit en ik moet dat en ik moet nu meer groente eten, want dat is beter en ik moet het omdat ik moet afvallen. Zit er zoveel moeten in. En alles wat moet, dat willen we meestal niet. Dus als jij er een mooier verhaal van maakt, waarom jij? En vooral die waarom. Die waarom is het belangrijkste onderdeel in het verhaal. Want je kunt zoveel willen, maar de waarom, die moet je achterhalen. Je kunt zeggen, ik wil 5 kilo afvallen. Of 10 kilo afvallen. Maakt niet uit hoeveel. 5 of 10 kilo afvallen. Maar waarom wil je het? Want als jij met een vriendin wat gaat drinken en die vriendin die legt een lekker chocoladetaart op tafel en jij was net bezig met je healthy lifestyle en je zegt tegen jezelf, ik wilde eigenlijk 5 kilo afvallen. Denk je dat dat het gaat winnen van die heerlijke chocoladetaart die daar ligt? De gedachte, ik wil 5 kilo afvallen, gaat het niet winnen. Wat het wel gaat winnen, is als je bedacht hebt waarom je die 5 kilo af wilt vallen. Waarom? Is het omdat je op een andere manier gaat voelen? Ga je op een andere manier naar jezelf kijken? Ga je op een andere manier lopen? Ga je denken dat andere mensen op een andere manier tegen je gaan praten of je anders gaan behandelen? Dat is namelijk veel krachtiger als jouw drijfveer om bijvoorbeeld die chocoladetaart te laten staan. Om sterk genoeg te zijn om te zeggen, nee, ik doe het niet. Hoeft van mij nu niet. En één ding wil ik ook nog wel voorop stellen. Want een healthy lifestyle betekent voor mij juist dat ik juist wel af en toe gewoon kan genieten. Dat is juist het voordeel van die healthy lifestyle. En omdat de meeste mensen het juist tegenovergestelde zien als een negatief iets, die healthy lifestyle. Want dan kan ik niet meer genieten als ik... dan ga ik maar niet naar het feestje, want dan kan ik niet meedoen. Nee, als je ervoor zorgt dat je op reguliere dagen, waar je gewoon lekker naar je werk gaat. En je gewoon op een gezonde en lekkere manier kunt eten. Maar tegelijkertijd gewoon lekker mee kan doen op dat feestje. En prima een stukje cake of een stukje taart kan mee eten. Want daar kom je niet gelijk 5 kilo van aan. Dus het draait ook echt om die balans. Maar vooral om die overtuiging die je hebt. Hoe mooier het je voor jezelf maakt, hoe meer je het gaat geloven ook. En daarom heb ik nog even deze. Believe you can and you're halfway there. Geloof dat je het kan. Maar geloof ook dat je het echt wilt en waarom je het wilt. Beliefs en meanings. Wat doen nou die gedachten die zo in je hoofd omgaan? Die gedachten die hebben gelijk een effect op je gevoel. En je gevoel heeft direct invloed op bepaalde keuzes die je maakt. En die keuzes en die acties die leiden tot resultaten. Dus begin bij gedachten om resultaten te behalen. Begin daar om je echt het verschil te maken. En wat zorgt er nou voor dat jij je ook goed voelt om ook goede gedachten te kunnen oproepen? En dat zijn focus, dus weet wat je wilt en waarom je het wilt. De taal die je tegen jezelf praat. Welke woorden gebruik je, moeten of willen? En je fysiologie. Sta daar, ben er. Oké, ga niet gebukt, maar sta er. Focus, action evaluatie. Als het ene niet werkt, probeer het andere. Maar zorg dat je voor jezelf het gewenste resultaat voor ogen hebt. Of je nou linksom, rechtsom, maakt niet uit hoe je het behaalt. Als het voor jou maar zeker is dat jij je resultaat gaat behalen. Starting point of all achievement is desire. De wil. Dan gaan we nog één keer nog heel even staan. Ik moet er alweer vandaan. En dan mogen we nu even gaan staan. En wat we gaan doen, is nu wanneer we dit roepen, gaan we ook nog met de hand zo omhoog. En ik roep het alleen het laatste stukje. En jullie doen met z'n allen mee. Gaan we. En energiek, hè? Kom op. Gaan we. I want to change it now. I want to change it now. I can change it now. I can change it now.
jou. Dan wil ik jullie als laatste dit nog meegeven. Hoe groot je obstakel ook lijkt, je hebt de power om je leven te veranderen. Beloof jezelf nu dat je kiest voor jouw geluk. And you will make it. Dank jullie wel. Ik wil je nog even wat vragen, want je bent genomineerd als Almeerse Flevolandse zakenvrouw van het jaar. Maar mensen kunnen niet op je stemmen. Of is er een commissie? Nee, dat is al geweest. Dat ben ik niet geworden, maar ik ben inmiddels ook weer genomineerd nu tot de FIFA 400 lijst. Daar kunnen jullie wel voor stemmen. En waar? Gewoon via Facebook? FIFA400.nl. En dan naar jouw naam. Onder de krachtpatsers. En wie gaat er stemmen op Naïma? Yeah. Ja, nou, daar een applaus. Dankjewel, Naïma. Nou, ook een prachtig en inspirerend verhaal. Ik wil even...